Asielziekers uit veilige land zwaartje verhoorlijst in AZC's. Dat kan van alles wezen: criminaliteit, inbraken, oerlijst, vormen van agressie. En een explosief putje voor de Bronnenwacht. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. Er binnen zwaar genoeg Lietse groepen migranten die het in en om asielziekencentra oerlijst veroorzaken. Het gaat met name om mensen die uit veilige landen als Marokko, Tunesië en Algerije komen en hier asiel onvreken. Ze komen net in aanmerking voor een verblijfsvergunning. Zo'n een paar weken zitten deze mensen uit veilige landen in verskate AZC's. In het centrum van Sint-Anne gaat het om 30 asielziekers. Uit landelijke cijfers die deze weken bekend maken binnen, blijkt dat die groep relatief de meeste oerlijst veroorzaakt in asielziekencentra. Dat kan van alles wezen: criminaliteit, inbraken, oerlijst, vormen van agressie. En het binnen bename, en als niet weet dat binnen bename de mensen die geen recht op asiel hebben, dat weten ze ze haar niet te verliezen. Maar ze kennen dus voor een prote oerlast zwartje. Waanders wil mij oren Friese burgemeesters mij AZC's in haar gemeente om tafel om het probleem aan te pakken. Intussen is in oerlijst mijn politie en het COA het plan betocht om traders op de goer te zitten. Als het nodig is dat er een dossier komt, dan binnen die gegevens echt heel wichtig om op een gegeven moment te kennen van nou, deze personen die hier net meer thuis, zocht naar dit dossier en dan kun je ze naar een oor plakt die benamen en dan is het met een volle strenger regime. Dossiermeidje en dan, als het dossier dik genoeg is, eruit zetten. Ja, zeker. Het leedelijk belang van Sint-Anne liet weten dat ze ex-zwargen had, maar dat het dorp-generaal geen problemen had met het AZC. In het stadhuis van Ljout wordt oer een paar uren duidelijk wat de opvolger wordt van burgemeester Vetkronen. Een van de namen die het al een skoft rondgeeft is die van Sibrand Buma, de fractievoorzitter van het CDA in de Tweede Kamer en de listloeker bij de laatste verkiezings. Hij zou de meest serieuze kandidaat wezen. Na de oorlog zou Buma de tweede burgemeester worden met een christelijk signatuur. De eerste wie ARP'er Jacob Algera, die het na de bevrijding een skoft waarnemer west had in Ljout. Andere mensen die het neemt worden binnen Jet Bussemaker en Adje Kuiken van de PvdA en Pier Eringa, die is de skierende baas van ProRail. De Bronnenwacht moest van hem aan uitrukken voor een baan de shovel bij Sibrandenhoers. Een explosief putje. De bronnen wie op de trekwij bij Sibrandenhoers. Bij aankomst van de Bronnenwacht sloegen de vlammen er al uit. Ze wie een drok dwaande het vuur uit te meidsen, doet er in een grote explosie ontstieren. Net sinds stenen de schrik die de Bronnenwacht gewoon terug met het bestrijden van de bron. Het vuur kon uitmaken worden, maar de shovel wie net meer te redden. De automatisering in de bouw neemt een heel tijd grotere vlecht, vooral bij de huizenbouw. Het oude stenenstapelingen gaat eruit. Vanuit het ontwerp op een computer onder de oplevering bij heel tijd meer bouwers gaat het automatisch. Zoals bij een project van bouwbedrijf Dijkstra Drijsma in Huddegriep. Dat bouwen gebeurt vooral in de fabriek. Op het bouwplak wordt alles in elkaar zetten. Sabouwen is toch de snelheid en bij genoeg massa een stuk voordeliger dan de traditionele bouw. Dat is voor de oudnimmers en de toekomstige bewoners een voordeel. De badkamer komt er prefab in, de toilet komt er prefab in, de keuken komt er prefab in. Dus zodra wij de woningen opleveren aan Woon-Friesland en Woon-Friesland die levert hem weer op aan de bewoner, kan de bewoner voortdurend vloerbedekking lezen, de wanden die kun je afsaugen of behang plakken, maar je kan er voortdurend gebruik van maken. En de tekentafel, het plakmaken voor de computer. Het ontwerp van de huizen en het uittesten van het bouwproces gebeurt dus helemaal in de virtuele ruimte, op een computer dus. Dit is het bouwen van de toekomst. De huizen in Huddegriep zijn volslaan energie-neutraal en haast helemaal circulair. De meeste materialen kunnen in de toekomst, na het uitbrengen van de huizen, op een gebruikt worden. De temperaturen rennen stadig gewoon op, maar wordt het nou echt simmer? Hier is Piet Paulusma. Joen en vannacht. Bewolking, die had 4 waard oorhoorn. Dus even wat lichter aan, wat stoorijn, wat lichter aan. Temperaturen, 9 graden. Een matige en vrij krachtige noordoosten wind. Morgen, ik werd meest bewolkt, dus even wat lichter aan in de maandtijd. In de middag het droge waar en de temperaturen 16 graden. Een zwakke ontmatige, meest matige wind uit eerst ontmatigst waai. En dit weer Kijk op Friesland. Sjog van meer nieuws op uw website omroepfriesland.nl of op de Omroep app. Nog een noffelijke joen.